Hemelvaart van de Heer. Uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Mattheüs. Die tijd begaven de 11 leerlingen zich naar Galilea, naar de berg die Jezus hun aangewezen had. Toen ze hem zagen, wierpen zij zich in aanbidding neer, sommigen echter twijfelden. Jezus trad nader en sprak tot hen. Mij is alle macht gegeven in de hemel en op aarde. Ga dus en maak alle volkeren tot mijn leerlingen en doop hen in de naam van de Vader en de Zoon en de Heilige Geest en leer hun te onderhouden alles wat ik u bevolen heb. Ziet, ik ben met u alle dagen tot aan de voleinding der wereld. Zo spreekt de Heer. Wij danken God. Afscheid nemen is een hele opgave. Afscheid nemen bij een verhuizing betekent bijvoorbeeld opnieuw beginnen met nieuwe buren, straat en kennissen, vrienden en vriendinnen die dat nog gaan worden. Voor goed afscheid nemen van mensen waarvan we houden, omdat ze ontslapen zijn in de dood, is nog veel en veel moeilijker. En het duurt heel erg lang om daar overheen te komen. Maar soms kan afscheid nemen ook wel eens een gevoel van opluchting geven. Eindelijk vrij van een moeilijke sfeer, een verlammende werking. Maar soms kan zelfs dat de vrees voor het nieuwe nog beklemmender zijn dan de bevrijding van wat was. Vandaag op Hemelvaart gedenken wij dat Jezus afscheid neemt van zijn leerlingen. En bij dat afscheid wordt, zoals bij ieder afscheid ook in een kerk, hele wezenlijke dingen nog eens gezegd. En vooral geloof in de verrijzenis. Een wens, een laatste groet. Het is als het ware een gesprek op de drempel van hier naar daar. En zoiets moet het ook geweest zijn, zo lezen wij vlak voordat Jezus zich overgeeft aan het leven bij God de Vader in de hemel. En die wereld wordt gesymboliseerd door wolken. En bij de vrienden van Jezus overkomt hun een gevoel aanvankelijk van leegte, zoals dat bij elk afscheid nu eenmaal ook is. Ze zouden zich het liefst willen opsluiten, weg van iedereen, zijn een beetje de levensdraad kwijt in die dagen. En om dat vertrouwen weer terug te vinden en te krijgen, moet er echt iets gebeuren. Er moet iets bijzonders gebeuren om daar weer uit te komen. En dat schijnt ook gebeurd te zijn op het moment dat ze daar bedremmeld naar de hemel staan te staren. Plotseling dringt het tot hen door dat het daar niet te zoeken is. Dat het daar niet te vinden is in de leegte. Wil je Jezus opnieuw ontmoeten en hem tastbaar nabij hebben, keer je dan naar het vertrouwen in het eeuwige. Maar mogen we ons ook in deze gedachte op Hemelvaartsdag keren aan de ernstig zieken, de mensen die oud zijn, de mensen die kwetsbaar zijn en klein. Maar die mededeling is lang nog niet genoeg voor de leerlingen en de apostelen zelf. Dat geldt ook voor ons. Er mag iets gebeuren na deze Hemelvaartsdag, en het liefst al binnen 1 week tijd, Pinksteren. En Jezus noemt die kracht de Heilige Geest die komt en die je overkomt. Je kunt er niets aan doen om het niet mee te doen. En wonderlijk genoeg komt deze goede geest ook telkens weer over zijn leerlingen. Ook komende week over ons. Die doet in de samenleving hopelijk woede kalmeren en omslaan in vergevingsgezindheid en barmhartigheid. Mogen het hart openen voor mensen en hun noden waaraan voorbij gegaan is. Angst omslaan in vertrouwen, droefheid in aanvaarding
en troost. En zeg nou niet dat het niet meer voorkomt. Laat het vandaag en morgen en de komende week over ons komen als leerlingen van Jezus. Weg naar het Pinksteren. Maar het mag ook een andere dag verder zijn in het komende jaar, waarop God zich herinnert dat wij ook zijn vrienden zijn. En mogen wij dat ook vanuit de hemel ervaren. Mogen het zo gebeuren. Amen.